Hallo allemaal. Vandaag gaat Beer weer wat aan jullie leren. We gaan samen oefenen. Zitten jullie allemaal op een stoel? Ja, goed zo. Kijk, Beer heeft geen stoel. Beer heeft een kussen. En Beer gaat op het kussen zitten. Zitten jullie ook op je stoel? Goed zo. Nou, let op. Nu zit Beer op het kussen. Maar Beer kan ook voor het kussen gaan zitten. Zal ik het eens aan Beer vragen? Beer, wil jij voor het kussen gaan zitten? Hé, Beer zit voor het kussen. Met zijn rug is het, daar is het kussen. Dus hij kan het kussen niet zien. Hij zit ervoor. Kunnen jullie voor je stoel gaan staan? Ga maar eens staan voor je stoel. Nou kan je je stoel niet zien. Die zit op je rug. Aan de kant van je rug. Ja, goed zo. Kom maar weer even zitten. Zitten op je stoel. Als je ervoor gaat, dan zit je stoel of het kussen aan de kant van je rug. En kan je het niet zien. Als je erop zit, kijk, erop, erbovenop. Nou gaan we ernaast. Ernaast, dat is swoops, zo naar de zijkant toe. Dan zit het kussen of je stoel aan de kant van je arm. Kunnen jullie ook naast je stoel gaan staan? Hier is mijn kussen en die is naast mij. En Beer zit aan de andere kant. Die zit ook naast het kussen. Kom maar weer op je stoel zitten. Goed zo. Nou hebben we op en voor en naast. Maar je kan ook achter iets gaan staan. Kunnen jullie achter je stoel gaan staan? Vraag ik het ook aan Beer. Gaan we zo kijken of we het goed hebben. Beer, kan je achter je stoel gaan staan? Of achter het kussen? Hé, Beer staat achter het kussen. Hij verstopt zich zelfs achter het kussen. Dan kan je Beer helemaal niet meer zien. Kom maar staan, Beer. Beer staat met zijn buik bij het kussen. Beer staat achter het kussen. Heel goed. Staan jullie ook achter je stoel? Dan is de stoel bij je aan de kant van je buik. Ja, goed zo. Kom maar weer zitten op je stoel. Goed zo. Ik laat Beer het nog allemaal één keertje doen. Kijk maar goed mee. Beer zit op de stoel of op het kussen. Beer zit voor het kussen. Beer zit naast het kussen. Ik zit ook naast het kussen. En Beer zit achter het kussen. Ik ga eens even kijken of ik het zelf ook kan doen. Ik zit naast het kussen. Ik zet het kussen een beetje naar achter, want anders kunnen jullie mij niet meer zien. Ik zit op het kussen. Ik zit voor het kussen. Ik ga nog één keer naast het kussen, maar nou aan de andere kant. Kijk maar. Ik zit naast het kussen. En ik kan ook. Nou zit ik achter het kussen. Hé, wat kunnen wij al veel? Op, voor, naast en achter. Wauw. Tot de volgende keer.